Kan je misschien twee of drie zaken opnoemen die je heel erg mooi vindt van Suriname? Over Suriname? Ik vind de natuur vind ik mooi. Ik ben het binnenland in geweest. En ik heb ook nog heel veel tripjes naar het binnenland. Dus dat vind ik echt heel erg mooi. Ik vind de warmte die de zorgzaamheid die sommige mensen kunnen geven echt heel erg mooi. En het eten ook wel eigenlijk. Ja, daar ben ik wel fan van. We horen vaker dat men praat over het eten en de natuur. Ja, welke verschillen merk je zoals we praten over het eten? Over het eten? Ja, het eten tussen van Suriname en van Nederland. Ik heb wel iets. Er wordt hier heel veel kip gegeten en die vind ik heerlijk van jullie. En dat eet ik in Nederland ook vaak. Maar er zit altijd bot in die kip. Dus dat is bij mij wel een groot verschil. En sommige eten is ook wel iets pittiger. Dus dat is gewoon het grote verschil. Maar verder niet extreem. Kousenband wordt hier natuurlijk ook wel veel meer gegeten. Ja. En het leven